Boeken die pret. Bom dia, welcome ladies. Bom dia, bom dia. Bom dia, como vai? Bom. Sim, hope bom. Nice, nice. Não me dá wak, ninguém de boeken die pret arriba nos mensen aqui não. Conta-nos tiki, kiko de boeken die pret eigenlijk. Ja, sim, boek die pret está boek die vakantie para nós muito na aqui na Aruba. Dus nossa parte é boek na aqui na tour school básico para muito na tem hopi atividade tem na tem tours na Mariners, tours na Bright Bakery, também na por learn cycling com BMT. Dus tem hopi atividade na kunam por hasi, também tem specials e coupons na para trás para lugar na de come. Dus é boek hopi amplo. Nice. E quanto atividade não ongeveer você tem em Aya aqui? Quanto atividade? Que é? 112. Ja, Oh, wow. Wow, Nice. Você tá hopi mes? Yeah. E você tá aí hopi também reação de muito não, que é maior não ora na aí boeken die pret e durante a vakantie? Seguro que sim. Ora nós vai fazer a apresentação, que nós vai render no book na muito não, botar o wak na cara, voral eerste klassers na Sim. pro me viaja com nanta wak book na escuta DJ pro nunca portar haya uno, dus botar wa reação na cara sowieso e a vrouw na também ku sadi a book. Nice. Bij mensen na eerste klassers nang, die leeftijd ko e boeken na aki? E boek aqui tá para 6 para 12 anos, ongeveer 3. E para e kleutertjes na nossa parte também blaadje com 10 par de coupons riba je com tiki atividade para de 4 para 6 anos. Oké. Sim. Leuk. En door que tipo de actividade nang asina nos pohaya de boeken? Well, botin kupo por hasti sports, botin educational, dus bota by sinha cooking, botin tem basta kupo por hasti mané snorkel, botin coding, dus eta varia hobby, varia hobby. Nice. Tem evento não, look at evento não grátis, evento não que paga, dus tem para diferente persona que não tem budget of que você tem mais you ando para nada, bira difícil, você não tem como pagar não, não tem como aqui, dus weet je wanneer de boek tem turcos. Sim, dus e boek está, nós quer manter ele vriendelijk, maneira para bisa para e budget. Dus tinko paga, pero eta porta 10 florin, 7 florin e tinko botin grátis. Dus nós está por toch manter na cost ng kuta, budget friendly. Vooral pa esunang kuno tahayan chance pa bay biyaha kuta queda na Aruba kunanting cost ng kunang por hasi. Portanto, também vamos explicar na holandês o rato para esse portanto que provavelmente para não estar saurato que o book de preta para não passar opinião no saco ting e a gente buscando para logo online atividade não coisa para assim para não sa que o book de preta existir. Ja. Vertel even In het Nederlands. in het Nederlands Wat boeken die pret? over wat is boek die pret. Oké. Nou, Boekje die Pret is een boekje vol met activiteiten voor kinderen op Aruba, lokale kinderen. Ik ben hier 6 jaar geleden mee begonnen. Het is een idee wat uit Bonaire overgewaaid is. Maar we hebben het hier echt een hele eigen gezicht gegeven. Je ziet op de eilanden dat er veel kinderen niet op vakantie gaan. Ouders moeten vaak nog de hele vakantie werken. Dus kinderen zitten veel achter de tablet, achter de telefoon, spelen onvoldoende. En vanuit Boekje die Pret vinden we het belangrijk dat kinderen een leuke vakantie hebben, maar ook de tijd krijgen om hun talenten te ontdekken. Dus zo hebben we bijvoorbeeld dit jaar ook een tour in het postkantoor, een tour bij de rechtbank, het ziekenhuis. Dat zijn allemaal eigenlijk beroepen die ze later eventueel zouden kunnen uitoefenen en die hier op het eiland beschikbaar zijn. Of waar ze eventueel voor moeten studeren, om ze ook een idee te geven, wat ga ik later worden, wat vind ik leuk. Maar ook natuurlijk qua sporten. En wij denken dat dat voor iedereen toegankelijk moet zijn. En niet alleen voor de kinderen met ouders met geld of eigenlijk heel inclusief. Dus van San Nicolaas, Santa Cruz tot aan Noord. Iedereen mag meedoen. En het feit dat het inclusief is voor ons heel belangrijk. Nice. Ja, super nice. Ja, dat is belangrijk om te weten. Maar er zijn verschillende prijzen toch erin? Ja, het meeste is eigenlijk heel goedkoop. We proberen, ik zei net al, we hebben met de paviamento, pero Hollandaise está mejor para mí. We hebben 112 activiteiten en daarvan zijn 50 gratis.
En Wauw. voor sommigen moet je reserveren, sommigen niet. Dus dat is nog wel iets wat we ook aan de ouders mee willen geven. De kinderen hebben in principe alle boekjes gekregen. Mocht je kind dat niet hebben, neem contact met ons op. Via de website kun je contact met ons opnemen, via een e-mailadres. Maar in het boekje staat ook wanneer die reserveringen beginnen. Want we zijn best populair. Daarom hebben we dit jaar ook echt een nieuw reserveringssysteem moeten aanschaffen. Want elk jaar liggen we er gewoon uit. Op het moment dat het reserveren start, dan is het gewoon te veel mensen tegelijk op die website. En dat is dus afgelopen zaterdag geweest voor de activiteiten van juli. Maar er zijn echt nog wel plekjes beschikbaar, gelukkig. En dan 25 juli om 12 uur 's middags, dat is op een zaterdag, dan gaan alle activiteiten van augustus open. Maar er zijn gelukkig ook activiteiten waarvoor je niet hoeft te reserveren. Ja. Dus dat is ook belangrijk en waar je gewoon naartoe kan gaan. Ah, Oké, dat is en goed. wanneer beginnen de activiteiten? En tot wanneer? Nou, de vakantie begint 15 juli, dus dat is 15, ja. precies over een week. Ja? Volgens mij hebben we zaterdag de eerste gymnastiekles. Dat was al eentje die toch wel iets eerder wilde. Ja. En dat duurt dan tot en met 19 augustus, want dan is dus vakantie voorbij. Oké. Ja, leuk. A medida que o interessante do toch dus ora boosting assim hoop actividade não e boste handle encargar cultura of ting evento não dame com pone boste disponível de book e para não por by hasi não kono of ting by via registração so. No, ting actividade que ta reach out que nós trabalha com não, anterior dinam mês na ta binding é book na ta ding é book, pero portar com não mês tem WhatsApp number of QR code que ora vou registrar via não, pero com não ta ding é book. Pero maneira que te mencionar nós tem reservação sistema novo que tem atividade que se ta pisa hey nome da preferar eta passa via book de pret, anterior não ta reservar via nós e assim nós ta reach out na não van hey botin tanto participante. Ok. Dus er tem duas opções. Tinha a opção que eu vou registrar direto se canal e tinha outra opção que eu vou registrar se acabou não. Aha, e tur costa dinge book, dus pensei ta hope importante pa é maior por lesa essa aqui que é mucha não. Passo tem que bisabo portar categoria, dus que tem 2 dias é mesmo atividade, pero portar para 6 para 3 anos, e outro tá portar para outro leeftijd. Dus é hope importante para lesa, anto também tem atividade que mane botawa e pida gel, anto sei ta bota reservar via a nós. Pero portar tem outro tá bisa não, bota gewoon bij die WhatsApp number, bota pone bo contactgegevens e assim na bota registrar. Você reparar que dor que você sai aqui acaba 6 anos, não 6 jaar toch? 6 jaar. Ja, 6 jaar. sim. Que você sai aqui. Você reparar que tem mais camping, porque antes me te queria dar hobby menos camping. Ao que você reparar que essa aqui cresce mais dor de book. Mita haya que tem hope organização que tá bezig tá reach out camping, no camping, dus maneira que te visa está sendo popular Sim. que aqui nós tem post Aruba que tá novo, que não também que do meio. Kina ta hasin que possa roubar na de Canadá lugar. Ito man tour. Sim, yes. correto. E também Wow. tem challenge como compreender. Sim, dus outra ano posta se 35 anos, antera é challenge tá com, of ja, com muito não por design pinta na mesmo postcard. E isso com Ghana também é postcard de outro ano. Het zei daar ook in de camping aqui. Sim, Você correto. Zuiver, Correcto. zuiver. Dus, well, sei daar met algo great aan mijn ting. Dus, ora boting também é parte de post, ora e tanta organização mais que está participando dessa. Yes. So, me quero felicitar você também. Dankie. Pa cubin que book aqui, aunque não copy para nem vista de boneiro pero nada, é importante. Sempre turcos bom, bota implementar, bota assim na boa maneira. Yes. Então, sabe que hora sei que não tá. Dus, Sim. hoop ik great mes. Mensen, als ik quer agregar algo extra? Ja, ik wil het nog even vertellen. Er zijn natuurlijk ook kinderen die te maken hebben met ouders die de hele vakantie moeten werken en daardoor ook niet ze naar de activiteit kunnen brengen. Of dat ze het inderdaad gemist hebben en geen plekje kunnen krijgen. Daarom hebben we het boekje ook voorzien van heel veel puzzeltjes, kleurplaten, andere dingen die je thuis kan doen. En wat we zien als we de boekjes ook uitdelen, dat de kinderen het ontzettend leuk vinden om te kijken of ze zelf erin staan. Want wij maken vaak foto's van de activiteiten en die staan dan bij de activiteiten. Dus we zien eigenlijk dat voor alle kinderen, of ze nou wel of niet een activiteit doen, dat het een cadeautje is. Maar dit jaar hebben we dan wel weer wat anders geprobeerd voor kinderen die thuis blijven. En dat zijn de challenges.
Dus elke categorie heeft zeg maar een challenge. Dus bijvoorbeeld, ben jij goed met dieren? Maak dan een leuke foto met je dier. Stuur het naar ons op. Naar info@boekjediepret@aruba.com. En dan plaatsen wij het op onze socials. En zo kunnen kinderen elkaar inspireren door leuke dingen te doen. Mhm. Ben je iets leuks aan het doen van het Boekje die Pret? Deel het met ons. Heb je een goed recept voor een lekker cake of koekjes? Deel het met ons, dan delen wij het weer met de rest. En zo kunnen de kinderen eigenlijk ook een giftcard winnen bij de Witte van Dorp. Dus zo hopen we het voor iedereen eigenlijk leuk te maken en een boekje met pret te maken. Heel leuk. Bedankt. Dank je dat ze gaan staan bij jou ding studie in de Cool FM. Boekje die pret. Met de moneta tu camina available of no? Dus sim, quando sa partir na tour basisschool. Sim, Tour basisschool correct. tinele. Tour basisschool, Tour, sì. mucha Si boyun no tinele pa solamente fo, algo así no? Bodo bisano. Hopefully,